Hoi, ditmaal ga ik het met jou hebben over kaart nummer 25, de ring. Ik ga hem aan je laten zien. Dit is de ring de Mille Lenormand. En dit is de ring waar ik zelf mee werk, van Gilded Reverie, getekend door Dio Marchetti. Hele mooie kaart. Ik ga zeggen, ja, omdat ik dus zelf begonnen ben met Mille Lenormand, ga ik zeggen wat deze betekent en wat erop staat. Kijk. Op de kaart van de ring, dus afbeelding 25, kaart 25, dat is de ring, is een gouden ring te zien met een steen. In het medaillon staat klaver 1. In het medaillon, zie je, staat klaver 1. Dat is deze. Het is een zwarte kaart. Het is een positieve kaart. Dat betekent dat het een neutrale kaart is. Wat is neutraal? Dat mochten er rode kaarten omheen liggen of zwarte kaarten omheen liggen, dat deze kaart eigenlijk altijd zijn positie behoudt. Dus het maakt niet echt heel veel uit of er heel veel zwarte kaarten liggen of heel veel rode kaarten omheen. En dan heb ik het ook over een grote legging, want daar heb je vaak dat er dan echt om alle hoeken kaarten omheen kunnen liggen. Kan natuurlijk ook wel in gewone legging zijn hoor. Maar zeker met een grote legging heb je echt dat het zo echt aan alle kanten bedolven is. Of hij moet natuurlijk op het einde liggen, dan niet. Maar dan is het wel zo dat de kaarten die er omheen liggen, deze ring behoudt gewoon vaak wel zijn positie, laat ik het zo zeggen. Zeker als je dus werkt met Mille Lenormand. Ik zal nog even zeggen, je hebt dus categorie zeer positief, positief, gematigd positief en gematigd negatief. Nou, deze is dus positief, wat ik al zei. Korte beschrijving van de ring. Ik zal even laten zien waar ik dus zelf al mee werk, wat ik dus al had gezegd. De ring. Ik vind de ring dus echt een hele mooie kaart, hele positieve kaart. Ik ben ook altijd best gewoon blij als ik hem trek, want dat betekent positiviteit op alle fronten, stabiele relatie, gelukkige relatie. Stabiliteit in je werk kan ook te maken hebben met dat je een contract krijgt, zeker als de brief ernaast ligt of het boek, of met een opleiding die je gaat volgen. De ring is eigenlijk altijd gewoon lekker positief. Is gewoon een hartstikke leuke kaart, net als het hart, hè, waar ik het vorige keer over had. Is deze kaart ook gewoon positief. En dat maakt het ook fijn om de kaart te trekken. En zeker als je zeg maar kijkt eromheen van de kaarten. Dan kan je kijken ook waar het geluk vandaan komt. Mocht je een algemene legging leggen of een toekomstlegging. In de laatste tijd krijg ik meer vragen over toekomstleggingen. Ik heb daar niet zoveel mee, daar ben ik heel eerlijk in. Maar goed, ik geef het de kans. Ik bedoel, het is ook iets wat ik kan leren en me op glad ijs bevinden. Ik vind het altijd een beetje eng om te doen. Ja, waarom niet, weet je wel. Dus, en als die dan in dat soort toekomstleggingen valt, ja, weet je, dan kan je er heel goed omheen kijken waar dat dan het geluk vandaan komt. De kaarten die er omheen liggen, dat is natuurlijk wel heel belangrijk in toekomstleggingen. Nou goed, ik word er altijd wel heel erg blij van. Ik heb ook een beetje nagedacht over het item, met hartje en zo, plantjes erbij. En dat ik dacht van weer een andere setting, want steeds hetzelfde aan de keukentafel. Het is ook wel eens een keer leuk om ergens anders een leuke setting te hebben. Dus vandaar heb ik gekozen voor weer wat anders. En nog even, een Valentijn is in het land en dat is op zich ook wel een hele leuke voor de ring, toch? Nou, je kan natuurlijk ook hebben dat je de ring zo trekt, als je dus werkt met kaarten, zeg maar andersom. Ja, dan kan het juist weer gaan om de relatie die niet meer stabiel is. Dat is echt wel wat aan de orde. Er is geen, er kan zelfs een blokkade zijn. In ieder geval, of het kan met bindingsangst te maken hebben, verlatingsangst, codependency kan het ook mee te maken hebben. Codependency is eigenlijk dat je al heel erg afhankelijk bent van de ander, dat je diegene
Vaak in relaties, maar kan ook op andere fronten zijn, zoals een gokverslaving of alcoholverslaving of wat dan ook. Relatieverslaving is daar één van, van een van de dingen die codependency kan zijn. En dan is het wel zo dat jij de ander gewoon zo hard nodig hebt, ook al is die gewoon niet fijn voor je, maar je kan gewoon diegene niet loslaten. De hele wereld draait om diegene. Het kan ook voor je klant zijn hoor. Ik bedoel, ik zeg, het kan van alles zijn. Het kan ook bij jou slaan of iemand die je kent. En dat je het gewoon zo moeilijk vindt om daar afstand van te doen. Natuurlijk is het niet aan mij om te zeggen dat je relatieverslaafd bent of dat je klant relatieverslaafd is. Dat kan je natuurlijk altijd in hele andere woorden verpakken als je de kaarten liggen of dat je denkt, hé, het zou best wel eens kunnen zijn. Het is meer bedoeld als van, oh, oké, zo van, dit kan het ook zijn. Maar de codependency, ja, dat zijn wel mensen die gewoon niet zonder de partner kunnen, maar dan op een beetje obsessieve manier vaak. En het leven draait om diegene. En zelf, want daar wil ik eigenlijk heen, bestaan ze niet meer. Want wat ze zelf doen en weten ze vaak niet meer, omdat het alleen maar om diegene draait. Het kan ook om een ex zijn, die ze heel graag terug willen, maar dat het niet gaat gebeuren, maar dat ze eigenlijk jarenlang proberen om diegene weer terug te krijgen. Dat is codependency, dus een van de dingen, zeg maar. Goed, de ring staat dus gewoon zo voor een stabiele relatie. Een relatie die echt goed zit. En waarvan de partners echt blij zijn om elkaar te zien. Kijk, dat kan ook heel goed. En dat trek ik ook wel eens. En ik moet zeggen, ik ben paragnost. Dus ik trek eigenlijk meer dat het minder goed zit. Omdat het ook vaak ook, als mensen naar me toe komen, ze vaak ook problemen hebben. Ligt er natuurlijk ook aan van, heeft het te maken het probleem toch met degene die zelf de kaart wil laten leggen. Of met de partner, of allebei kan ook. Het kan alle kanten op natuurlijk. Maar het komt ook voor dat ik gewoon trek dat het de relatie goed zit. Maar dat ze er zelf niet meer goed in kunnen geloven. Omdat hun vorige partner gewoon heel veel energie heeft gekost. En dan denk ik, nou, en als er zeker hele mooie kaarten omheen liggen. Dan, nou ja goed, deze kaart moet ik ook altijd best wel denken aan Robert en Brink. Ik moet zeggen, dat had ik met de vorige ook, maar dat heb ik ook met deze. En de kaart staat dus voor verliefde stellen, voor flirten, daar kan die ook voor staan. Ook de vogels, die kunnen ook staan voor flirten. Voor mensen die een goede relatie hebben en van elkaar houden. Nou ja, gebruik je de kaart ook andersom, dat heb ik net gezegd. Dan kan het gaan om een kink in de kabel. De ander is niet geïnteresseerd in je. Ik moet hierbij, mijn partner, die had het over een nummer van Natasha Bedingfield. Het heet Soulmate. Ik heb het vandaag opgezocht. Het is een heel mooi nummer om te horen. En ja, ik ben daar niet zo van soulmate gedoe. Maar het klinkt vaak een beetje klef. Maar met mijn partner heb ik echt, we kennen elkaar nu 28 jaar. En met hem heb ik echt, of eigenlijk bijna 29 jaar. Het idee dat het mijn soulmate is. En dat ben ik eigenlijk pas 2 jaar geleden achtergekomen om het woordje soulmate, zeg maar, de kaarten te trekken. Ik zal er ook wel een keer een filmpje nog aan wijden, want er zijn genoeg mensen die daar wel echt iets mee hebben. Maar toen kwam het eigenlijk uit dat wij dat ook zijn en dat heb ik nooit zo benoemd, maar altijd wel zo gevoeld in die zin. Dus ik heb dat nummer met, soulmate beluisterd van Natasha Bedingfield en zij heeft het over dat ze heel graag een soulmate wil vinden en waar die is en wat dan ook, maar ja, het trok mij best wel. En toen dacht ik van, ja, eigenlijk heb ik mijn soulmate gewoon gevonden. Ik bedoel, hoe mooi is dat? Maar dat is niet... Ja, goed, ik heb daar nooit echt willen... Laat ik het zo zeggen, het kwam op mijn pad. Ik heb daar niet mijn best voor gedaan. Maar ik heb het gewoon zo in de flow gelaten en het is op mijn pad gekomen. En dat is gewoon hartstikke heerlijk. Maar voor die tijd heb ik ook wel aan mezelf gewerkt. Want anders had het niet gekund. Anders had ik gewoon niet, hem niet kunnen ontmoeten. Was er nog niet de tijd rijp voor geweest, laat ik het zo zeggen.
Goed, dus kijk maar of het iets voor je is, Natasja Bedingfield. Ja, wat ik al zei, bindingsangst, verlatingsangst, codependency. Daar kan het mee te maken hebben als de kaart andersom ligt. Nou, de ring. In je dagelijks leven, trek jij de ring in je dagelijks leven. Met zwarte kaart eromheen of dat die andersom ligt als je daarmee werkt. Dus maar even net aan jou. Wat vind jij fijn om mee te werken? Of met de negatieve kaarten, dus die eromheen liggen. Dan is de kans groot dat als je een relatie hebt, dit momenteel niet zo goed gaat. Hoeft helemaal nog niet te zeggen dat er iets aan de hand is dat blijvend is. Dat hoeft helemaal niet. Er kan met heel veel handvatten daar iets aan gedaan worden. Kan, hè? Natuurlijk niet altijd, maar kan zeker. Er is wat onweer, bliksemschichten, om het zo maar eens te zeggen. Druk op de ketel, dat in ieder geval, er is echt druk op de ketel. En dat voel je al een hele tijd en daar heb je eigenlijk wel genoeg van en je wil graag dat veranderen. Luister naar elkaar, dat is echt wat ik wil zeggen. De communicatie in een relatie is zo belangrijk. Het gelijk willen hebben niet. Dr. Phil zegt het ook altijd, wil je gelijk hebben of wil je een goede relatie? Nou, gelijk hebben is vaak niet de beste optie. In een relatie is heel vaak belangrijk om te vragen aan je partner, hoe zie jij de relatie? Wat wil jij van de relatie? En noem ook een keer alsjeblieft 10 leuke dingen van elkaar. Weet je wel, ga nou niet meteen van, oh, ach en wee en dit is de fout en dat kan er anders. Maar bedenk nou ook eens een keer wat je wel aan elkaar hebt en wat je wel fijn vindt aan elkaar. En het belangrijkste is nog van de tijd dat je elkaar ontmoette, de eerste jaar, dat je heel erg verliefd was. Of hoe heb je hem ontmoet of hoe heeft hij jou ontmoet. Of zij je in dit geval. Ik bedoel, ik spreek in het woordje hij, maar het kan ook zij zijn. Ik bedoel, laat je daar niet door. Het is gewoon, anders moet ik heel de tijd hij, zij, hij zeggen. Dus zij kan ook zij of hij, weet je wel. Tuurlijk. Absoluut. Waar het mij om gaat, de eerste tijd dat je elkaar net hebt ontmoet, of het eerste jaar, dat het gewoon op zich altijd heel fijn is. Dat je denkt, oké, dat je daaraan terugdenkt en dat je denkt van hoe dat warme gevoel weer krijgen en hoe was het toen. En dat je dan denkt van, oh, weet je, hoe kan ik daar weer aan terugkomen? En we hebben ook een hele goede en fijne tijd met elkaar gehad. Communicatie is het toverwoord. In plaats van je gelijk te halen kun je ook luisteren naar wat de ander te zeggen heeft en bekijken wat de onderliggende gedachte is van zijn acties. Hè? Maar hoe komt het dat hij zo doet? Wat is de reden daarvoor? Heeft hij stress op zijn werk? Of wat dan ook? Vraag het hem. Vraag het hem. Maar niet op een toontje van, ja, hoe komt het nou dat je... Nee, gewoon van, ik merk dat je de laatste tijd best wel gespannen bent. En mag ik vragen, hoe komt dat? Heb jij zelf enig idee? Dat is al veel meer, dat is niet aanvallend, maar het is gewoon dat je eigenlijk al laat zien, ja, hoor wat. En wat ik ook graag wil zeggen, en toen dacht ik van, ik dacht van, tuurlijk, dat is zo logisch. Vrouwen hebben natuurlijk heel vaak behoefte aan complimentjes. Dus sommige vrouwen die nemen het niet aan, dat geef ik toe, maar dan hebben ze vaak iets, ja, dat is met de zelfbeeld nog niet helemaal oké is. Maar vaak vinden vrouwen het leuk. Wat ook heel erg leuk is. Want ik vind het ook hartstikke leuk. En ik denk dat jij het ook heel erg leuk vindt. Wat ik wil zeggen is dat mannen daar ook behoefte aan hebben. Die vinden dat ook fijn. Als hij bijvoorbeeld iets gedaan heeft in het huis. Of hij heeft iets buiten gedaan. Of hij heeft zoiets gedaan. Of jullie zijn ergens weg geweest. Maakt niet uit wat. Zeg tegen hem, wat fijn dat je dit gedaan hebt voor me. De sfeer meteen anders in huis. Weet je wat, mannen willen ook een complimentje. Ja, die vinden dat ook leuk. Gewoon een gemeend complimentje is iets wat hij heeft gedaan. Dat vindt hij leuk. Dat vind jij ook leuk, dus dat vindt hij ook leuk. Nou, even kijken hoor, want ik weet niet of ik alles al gezegd heb. Luister dus naar hem of haar om zonder in de reden te vallen. Laat hem daarna vragen naar hoe jij de relatie tussen jullie beiden ziet.
De leuke dingen en de minder leuke dingen. Wie weet vullen jullie elkaar wel aan. Dat kan ook, hè. Bedenk je wat was dat je verliefd werd op je partner, wat ik net al zei, en haal dat gevoel weer terug. Door er voor elkaar te zijn, elkaar gezellig ergens naartoe te gaan, is het gewoon fijn om weer dat stukje we-time, om in dit geval terug te krijgen. Nou, oké. Mocht de kaart andersom liggen, en je hebt een werkgerelateerde vraag, dan kan hij staan voordat je contract ten einde komt. Niet verlengd wordt, kan ook, of beloften worden gebroken. Is het een relatievraag, dan kan het slaan op een huwelijk dat ontbonden wordt. Oh, dat is wel een hele heftige. Vind ik wel heel heftig hoor, als ik eerlijk ben. Maar ja, goed. Misschien dat het bij jou wel zo eruit komt. Daar heb ik mezelf nog nooit voor gebruikt, als ik eerlijk ben. Of komt bindingsangst om de hoek kijken. Daar had ik het net al over. Verlatingsangst, bindingangst, codependency. Kan je ook heel veel vinden op internet, mocht je dat interessant vinden. Het kan ook zo zijn, en dat is weer een hele andere kant van deze Lenormand-kaart. De ring staat voor contracten en diploma's. Dat zei ik al. Of voor een echte ring. Het kan natuurlijk ook voor een echte ring staan, weet je wel. Dat is dus al die plaatjes van de Lenormand kunnen ook voor echte voorwerpen staan. Ik wil je iets voorlezen uit mijn boekje. Ik ben begonnen met My Little Black Book. My Little Grey Book eigenlijk, dus een beetje grijs. Om alle mooie citaten van mensen, bijzondere citaten of grappige citaten erin op te schrijven. Wat me raakt. En toen was het boekje vol en toen ben ik doorgegaan met de Zeemeermin. En ik heb inmiddels weer een ander boekje gekocht, want deze is ook bijna vol. Maar ik wil je iets voorlezen wat mij raakte. En dat gaat over liefde. Het zijn hele korte citaten. En Estelle Kruijf heeft het gezegd. En ik vond het heel erg mooi wat ze zei, want ik krijg heel veel klanten met angst. Angst in de liefde. Angst in dat diegene haar zou, of hem, maar meestal haar, zal gaan verlaten. Zijn meestal verlatingsangsten die ik krijg. En toen dacht ik, zij schrijft zo mooi. Zij zegt het zo in de kern. Liefde. Liefde. Ik vind dat moeilijk. Het woord zegt het al. Het mag geen pijn doen. Liefde is namelijk geen pijn. Liefde is gewoon liefde. Liefde is fijn. Liefde is heerlijk. Liefde is een boost. En als jij al bang en angstig wordt van, en dan gaat me toch niet verlaten, terwijl je hem net kent of zo, net 2 weken of zo. En je denkt, en we gaan toch trouwen, en ooit willen we kinderen. Als je daar al mee bezig bent, dan ben je niet bezig met de liefde, maar dan ben je bezig met de controle en de angst. En dat vind ik dat zij dat heel goed heeft verwoord. Liefde is lief zijn, zegt ze. Liefde mag geen pijn doen. Dan is het geen liefde. Het is het beste met iemand voor hebben. Elkaar alles gunnen. Een maatje zijn op wie de ander altijd kan rekenen. En oprecht zijn. Dit is liefde. Hoe mooi! Estelle Kruijf. Dan hebben ze er nog een, die is ook heel erg mooi. Wil ik je zeker niet onthouden. Ik dacht een derde. Nou, meestal als ik interviews lees, dan is het 1 ding of zo. Maar met haar had ik echt dat er nog een derde ding achteraan kwam. Rule your mind, or your mind rules you. Kijk, en dat heeft ook weer met die angst te maken. Dus wilde ik je niet onthouden, want het vond ik zelf heel erg mooi. En dat zijn echt mooie dingen die ik ook aan klanten kan meegeven, zeg maar. Nou, de kaart, de ring. Dus staat dus voor succes. Ik zal even deze weer pakken. Er zijn mensen die werken natuurlijk met deze.
En die kan ook staan voor welvaart. Een meevallen op financieel gebied. Kijk, dat is mooi. Wie weet staat hij wel voor een verloving. Kan natuurlijk ook. Een huwelijk die staat te komen of een vaste relatie die je gaat krijgen. Geniet van dit alles. Na regen komt zonneschijn en nu is het tijd voor al dit moois. Kijk. Nou, we gaan het even hebben over persoonlijkheidskenmerken. Als je denkt van, ik wil graag weten wat voor persoonlijkheidskenmerken diegene heeft van wie ik net ken, of wat dan ook. Even, je vindt het gewoon lollig om een kaartje te trekken. Het hoeft allemaal niet zo serieus te zijn. Het is ook vaak heel mooi om te oefenen qua oefenmateriaal. En je zegt tegen de kaart, nou dan wil ik weten wat voor persoonlijkheidskenmerken het gaat. En je trekt de ring. Deze personen willen graag weten waar ze aan toe zijn. Waar ben ik aan toe? Als er iets verandert in hun leven, dan kunnen ze hier moeilijk mee omgaan. Een relatie verliezen is voor hen echt heel vervelend. En hier kunnen zij niet mee omgaan. Zij kunnen ook echt verlatingsangst hebben. Zo nemen zij soms een ondergeschikte rol aan, codependency, in hun relatie, omdat ze bang zijn deze anders te gaan verliezen. Zij willen pertinent niet alleen zijn. Soms kan je beter alleen zijn dan met een partner. Of dat je denkt, nou ik laat het echt allemaal lekker achter me, omdat ik heb er veel van geleerd van de relatie. Maar ik ben een rups, ik word een vlinder en ik ga gewoon verder. Ik moet gewoon verder en ik wil gewoon verder. Totdat er in de energie het is opgelost en jij inderdaad weer een andere partner krijgt die veel beter bij jou resoneert. Weet je. Goed, persoonlijkheidskenmerken, dat was dus van de ring. Dan hebben we natuurlijk, is het een persoonskaart? Is het een persoonskaart? Nee. Nee, in de Lenormand staat hij niet voor een persoon. Wat voor werk past bij je? Nou, gaan we weer. Je denkt, wat voor werk past bij me? Ik heb geen idee, ik weet het niet. Nou, oké, vaak weet je het wel. Of ik zou ook zeggen, ga dan testen doen, zeg maar, op internet die worden aangeboden. Het kunnen gratis testen zijn, het kunnen ook testen zijn die wat geld kosten, maar dat zal allicht niet veel zijn. Om te kijken wat voor baan je wil hebben. Maar wie weet, denk je ook van, oké, even een kaartje trekken. Nou, je trekt de ring. Je trekt de ring op de vraag en een juwelier of werken bij een juwelier. Als ambtenaar van de burgerlijke stand, kan die ook verstaan. Helemaal een leuke switch. Als therapeut, dus dat kan ook staan voor therapeut. Of een communicatiedeskundige. Op een huwelijksbureau. Dat je werkt bij een huwelijksbureau. Arbeidsbemiddeling kan ook. Tussenhandel, goederen distributeren van de groothandel naar de kleinhandel. Dus een soort tussenstation. Of iemand die contracten afsluit. Ja, dat is een hele goeie. Dan hebben we als laatste de combinatiekaarten. Daar zijn ze al. Ik heb ze al klaar liggen. We beginnen met de klaver. Dus trek je de ring. Dus eerst trek je de ring. En dan zegt het dit iets over de ring. Hè? Dus de eerste kaart is de ring. En de tweede kaart is de klaver. En dat zegt iets over de ring. Hè? Dus doe het niet zo. De relatiemoeilijkheden gaan over. Als je relatiemoeilijkheden hebt en je hebt deze vraag gesteld, er is een grote kans dat ze overgaan als je deze kaart trekt. En je bent een paragnost, je bent geen telepaat, heel belangrijk. Dan heb je de ring, trek je met de boom. Eerst de ring, dan de boom en het is dus een combinatiekaart, dus niet los, dus niet zo geïnterpreteerd, maar vaak interpreteer je kaarten samen. Dan is het, de relatie is niet in orde. Zelfs zou ik hem zo trekken. Of zelfs zo. Maar goed, als ik hem zo optrek, dan weet ik al van. Maar goed, zij zeggen,
Trek je hem zo, dan is het al dat de relatie niet in orde is. Het is ook maar net van hoe jij de kaartjes legt. Hè? Je zal zelf op een gegeven moment daar je eigen handigheid in krijgen. Zeker als je kaarten andersom werkt. De zeis. De zeis, dus trek je de ring met de zeis. En echt samengekoppeld. Een breuk in de relatie of een tijdelijke breuk. De zeis kan ook staan voor een tijdelijke breuk. Meestal als ik hem zo trek, is het dat de breuk komt van een ander. Die gewoon, dat je er niks van kan doen. Dat het gewoon zo is. Trek ik hem zo, dan is het meestal degene dat ik degene ben die het verbreekt. Kan ook andersom zijn, hè, dat je zegt van zo als je hem zelf verbreekt en zo als de ander hem verbreekt. Als je met de kaart andersom werkt, nogmaals. Maar dat kan dus voor een breuk staan of een tijdelijke breuk. Die twee samen. Dan de roede. Dus ook een combinatiekaart. Ruzie en spanning in de relatie. Deze staat vaak voor ruzie, spanning en ook wel dominantie. Waar ik hem voor trek. Hoeft natuurlijk niet allemaal samen te gaan, maar het komt voor. En als laatste deze. De heer, deze man, je partner of wat dan ook, of deze man in ieder geval, is bereid om een relatie aan te gaan. Yay! Love is in the air. Dus al met al, het is gewoon een hele mooie kaart. Mocht jij nou zelf een bijzondere reading hebben gedaan, waarmee deze kaart de boventoon voerde, dat jij hem zelf trok op een of andere manier. En heb jij daar een vraag over, dat je denkt van, oké, of bijzonder dat dat gebeurde, dat je zegt van, dat je mij vertelt van dat het bijzonder was, of wat er gebeurde, of wat dan ook. Hoor ik het graag. En dit was dus de ring. En de volgende keer gaan we het hebben over het boek. Daar ligt hij al. Dat komt de volgende keer wel, weer in een andere setting dan deze. Het boek kan staan voor studeren. Ligt hij meestal zo bij mij. Maar het kan staan voor studeren. Het kan staan voor een nieuw contract. Zeker als deze jongen ernaast ligt. En zeker als nog eens een keer contract door een man. Yay. Werkgever, wat dan ook. Normaal kat in bakkie, om het zo maar te zeggen. Ik weet niet of dat Rotterdamse is, kat in bakkie. Maar in ieder geval, ik gebruik het. En ik kom uit Rotterdam. Oorspronkelijk. En dus, dat is dan deze. Het kan ook staan voor geheimen. Intriges. Dingen die je niet weet. Een stille man. Een stilte. Dingen die nog niet opgerakeld zijn. Weet je wel, die nog liggen te sluimeren. Of iemand die heel gesloten is. Weet je, die kanten op. Daar kan het voor staan. Dus de volgende keer ga ik het hebben over kaart 26. Mocht je het nou zo zijn dat je denkt van, ik heb een vraag over kaart 26. Dat je die vaak in je readings hebt, maar dat je eigenlijk niet zo goed begrijpt. Kan. Stel het me. Of dat je denkt, joh, staat hij ook daar en daarvoor? Want ik trek hem vaak daar en daarvoor of wat dan ook. Stel het me, deze vraag. Dan hoor ik het graag. Het kan ook zijn dat je nog denkt van, na hand van dit filmpje. Ik heb nog een vraag over de ring. Dan kan die ook gewoon gesteld worden hieronder. Onder. En dan pik ik het op. En dan ga ik hem volgende keer weer beantwoorden. Voor nu een hele fijne dag. En wanneer je het ook bekijkt, maakt niet uit. Maar een hele fijne dag. Oh, wacht eens even. Ik ben er nog niet. Nee, jullie zijn nog niet van me af. Mocht je nog verder willen, jullie zijn nog niet van mij af. Want ik heb nog een heel mooi gedicht. Oké, dat vond ik ook een heel mooi gedicht. Ik weet dus niet van wie het gedicht is. Ik kreeg hem geloof ik van een collega.
maar ik weet niet van wie het gedicht is. Maar hij sprak mij wel enorm aan. En omdat het dus bijna Valentijn is, dacht ik van, ik ga hem gewoon voorlezen. Liefde. Daar waar ik liefde gaf aan jou, vergat ik mijzelf die liefde te geven. Daar waar ik dacht dat jij mij vervulling gaf, vergat ik mijzelf. Daar waar ik dacht dat jij mijn wereld was, vergat ik dat ik zelf de wereld was. Daar waar ik al mijn schaduwkanten toonde, vergat ik het aan mezelf te tonen. Daar waar ik dacht dat ik er voor jou moest zijn, vergat ik dat ik er voor mezelf moest zijn. Daar waar ik dacht dat ik jou kon helpen, vergat ik mijzelf te helpen. Daar waar ik dacht dat ik jou kon veranderen, kon ik mijzelf veranderen. Daar waar ik dacht dat ik kon rekenen op jou, kon ik alleen maar op mijzelf rekenen. Daar waar ik dacht dat je me nooit zou verloochenen, heb ik mijzelf verloochend. Daar waar ik dacht dat dit echte liefde was, ben ik er nu achter, dankzij jouw spiegel, dat ik zelf liefde ben. Ik heb er gewoon niks aan toe te voegen. Dat was die dan weer. Tot de volgende keer. En dan zie ik je bij kaart 26 of een van de andere filmpjes. Dus tot ziens weer.